En dan komen we alweer naar het laatste optreden van deze morgen. Ze schreeuwen tegen elkaar, maar we gaan slimmer gek onbekende. Een paar jaar terug was ze op een Heurnoor de meervoudige helft van Spreekleven. Ja, en nog maar net begon en nu al in de rest van het weetjesconcours in Gelen. Veel los met Mout de Chatinier. met Mout als solist. Ja, ze gingen los. Super goed gedaan. Voor de laatste keer kon je door op die mooie bank zitten. En gewoon even die bak met vrouwen leeg maken. Ik weet niet hoeveel er nog in zit, misschien